hier. Ja. Ja. Kijk eens, serieus. Ik zie het deze. Piet, kom eens hier. Daar is een mes gebleven. Kan het gewoon? Piet is een mes verloren. Nou ja, dat is ook waar. En Piet is een beetje kaal. We hebben kapitein Piet. Goedemiddag allemaal. Goedemiddag Sinterklaas. Goedemorgen allemaal. Sint-Nicolaas, wat fijn dat u bent gekomen. Maar Sint-Nicolaas, waarom bent u met de brandweerauto gekomen? Oh, dat is een prachtig verhaal, beste Wim. De Pieten hadden het boek meegenomen. De Pieten hadden het boek meegenomen. Ja, maar het boek was helemaal kwijt. Is het weer gevonden? Nou kijk, eerlijk gezegd, de Pieten waren het boek kwijtgemaakt. En toen is het boek gevonden in de boom door de brandweer. Zo, jongens, horen jullie dat? Het boek is weer gevonden door de brandweer. Applaus voor de brandweer. Helemaal goed. Ja. En het zat in een boom. Kijk maar, zo allemaal bladeren aan. Maar dat is gelukkig weer helemaal terug. Zullen we even zo Sinterklaasje kunnen binnen met je knecht? Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht. Want we zitten allemaal even recht. Misschien hebt u wel even tijd. Voordat u weer naar Spanje rijdt. Loop dan maar even bij ons aan en laat je paardje naar buiten staan. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. Ik zie een hele bekende Piet, jongens, dat is kapitein Piet. Die heb je misschien ook wel in Superman gezien. Goedemorgen.